Hey, hoi. En wat leuk dat je me zorgt. Ja, ik hier wat materiaal hoor van de Saanse Schans. Want daar ben we nou. We zijn vanuit Haarlem, ben we je herinneren, weet je hem nog? We staan hier op dit prachtige camperplakje. Misschien kruikt een beetje te dicht bij de Grutterdijk. Maar klaar, daar kun je de volgende keer rekening mee houden. Nou, we staan alleen. Dit wie vanzelf een prachtige uitvalbasis voor uw fietstochten hier. Behalve door deze prachtige natuurfietsen is ook een bezoek aan de stad zeker de moeite waard. Haarlem is een prachtige stad met een rijke historie. De jongens gaan we nog even uit eten. En dan de orendeis, ja. Dan gaan we toch echt naar de Saanse Schans. Ga je bij mij? Houd je hem nou vast, want we gaan weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes. Oh nee, adem op. Adem. Niet te veel aan doen. De vorige keer ben we eindigen bij die prachtige verfmoenen. Die wie nog in bedrijf hek. En wat treffen we met waren. Ja, je keur hier wat aan en daar krijg je natuurlijk honger van. En eten, dat kun je hier heel goed bij dit pannenkoekhoes. Nou, we zitten in een pannenkoekhuis. Maar allerlaatste, wat ben je een programmeester? Het is echt onvoorstelbaar. Maar eerlijk gezegd, dit is mooi waar, dus ideale gelegenheid. Maar ik krijg weer een hele buslading weer het hier op, dus dat is ik nog net voorbij. Lekkere pannenkoek, jongens. Heerlijk. Maar ik ga eigenlijk nooit vertellen, want Dieter die zei er altijd van, wat had het voor zin dat iedereen nou weet was toe eten is. Maar dat is wel een feit. En Dieter had zelf ook een lekkere pannenkoek. Nou, wat had je wel jongen tegen? Wij, ja, daar wordt je weinig Nederlands praten in ieder geval. De ziekjes Knaus erop, die stipt midden in de warp. Hopen dat de fietsen er nog op staan. Dat is al het belangrijkste. Als je midden in de warp, dan komen we gratis parkeren. Gratis parkeren, ja, maar het gaat net om het gratis parkeren natuurlijk. Maar stiekem is dat wel handig. Nou, we zullen zien of we door de meeste massa heen komen. Ja, we zijn er nog een keer. Ja, ik zag het je. Ja. Krijg een dikke pannenkoek gewoon. Zit hier weer te vragen. Ik kan het goed tegenroeien. Dan ren ik nog een beetje verder in de kleur.
Nou, daar maken we de bregen weer hoor. En dan zie ik weer eens knaus erop. Nou, dit kunnen we weer afvinken. Zaanse schans. Moest er ook nog die brei staan? Dan is dat ook nog mooi. Dat is een heel mooi plaatsje wel, denk ik. Nou, gierende bandjes. Ja. Zo houzen. Het is kijk van 4. Snijden. Het spul eruit en dan ik heb even een bierke. Ga ik wel zin doen. Dan sluiten we het weekend weer af. Heel mooi weekend gewoon in Haarlem. En de Zaanse Schans natuurlijk. Dus ja, en mooi troffen met waar. Nou, laters. Vogel voor. Ik mag nog even een rutje naar Holwert voor het werk. Ik mag nog even pakketjes aanleveren worden. Dus kun je mooi even mee. Nou, daar gaan we. Stap in. Zo over dat. Het is trouwens heel wat minder waar als de afgelopen weekend. Het is wel bijna eind november. Maar van het weekend weer nog 20 graden. En het is nu wat die ouder om. Shitje. Ik heb nog steeds het koudje voor deze tijd van het hier. Het is toch wel heel wat door, zoals 20 graden. En het rijdt nog. Nou, even op naar Holwert.
is er al even. Dus ik ga er even uit. Maar helemaal ik al, hoe ligt het zo? Oh, nog eens er even haast. Dat we hier toch in Holwert binnen. Is er trouwens ook een camperplakje en een camping, zeg maar. Dus stel je voor de borst uiteindelijk is natuurlijk in Nijwier staan, maar dan kun je hier ook staan. Zo. En dat is camping Zee van Tijd. Nou, als dat hast, dan kun je hier dus staan. Ik reed eigenlijk altijd op een cruise control. En waarom? Ja, weet ik niet, maar ik vind het gewoon heerlijk. Zet dat ding vast en je hoeft nergens op te letten. Dus nee, vind ik altijd lekker in. Heerlijk op de cruise. Nou, we hebben zo wat in Nijtjerk. Dan kunnen we verder met de webshop. Er zit nog een ander werk in, daar kan ik nu wel een hele duim mee vermijden. Nou, zo wat thuis, dus dan kan de computer weer om. Nou, zo halzen. Vies waar, hè? Ja, en ontzag je deze vlog dan maar weer. Bedankt me even zien, hè. Zal de computer weer omzetten. Laters. Doe even een toempje en ben je nog geen abonnee? Word dan even een abonnee. Het is gratis, kost het niks. We gaan op paas, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paas, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen